zin komt op. Weer op het ballonterrein van de Jouwer. En ik in hasjes te vinden hier. Heb ik naast mij een ballon omheen. Johannes, dag Johannes jongen. Beetje betiet net? Ja, dat is wel mooi tijd. Daar horen we net zo van Willem, no? Nee. Nee, je moet wel eens even. Wil je ompraten letten? Ja. Ik ken er niks meer onder. Luchtballon, Sjors, wat zit nou net? Nou, ik het zo shirt, dan is het een stevige koer. Shirt. Dus wij blauwen daar wel in zetten. Sorry maar weg. Gewoon hem maar even om. Mensen die horen dus vakje nog even zien. Johannes, ik ben hartstikke last van de groen, jongen. Hoe is het? Ja, wel leuk. Dit is wel mooi. Hoe is het een beetje shaky? Nee, het komt allemaal hartstikke goed. Ja, dat geeft wel. Dat geeft wel. Heel langzaam. 10 meter, 20 meter, 30 meter, 40 meter. En dit is wel een heel apart gevoel, ja, kan ik je vertellen. We gaan dus nou omheen. Er worden foto's naam. Hoe vies het? Nou, een beetje spannend nog. En dwars de sjen of net? Jawel. Maar niet achter me. Gewoon een beetje erdoorheen. Ik zit echt naar de skyline van Friesland nou al te zien. Ik denk dat we meters 100 binnen nou. Heel langzaam gliertje weer door de lucht hierheen. Doe maar eens foto's. Wat een uurtje ook, hè? Ja, dit is echt wat een ervaring. Ik ben heel bekend. Ik hou wel wat de bibbers. Ja, ik. Ja. Wow! Holy! Wij binnen het landen. Ja. Ben ik in de sturing? Oké. Ja. Nou, dit rest me op het meest bibberige moment, dat is weer wat recht. Ja, daarom. Dat je timing. Ik maak nou door de knibbels. Die gaan nou landen. Die had 2 landingspogingen. Die gaan we dan direct door de top van de beam. En dan kan alle... Oh! Holy fuck! Holy! Oh, die hebben we nog een keer. Oh! Nou, dit is aardig. We willen een meisleep terug de ballon nog. En ik hoop net dat we daar in die sleertalonnen komen. Zetten. Oké, wat mogen we doen? Waar springt eruit? Waar springt Ruud? Johannes Ruud! Helpen! Oké, we moeten even, de man moet even ongeluk gebeuren. Nou, de leiter. En ik zei er. Mr. Balloon en het bakje. Johannes, Ja. hoe is het? Ja, best. Ja, weer hartstikke leuk. Ja? Ja.
En waar ben ik nog goed te landen gekomen? Door de BM-top? Door de BM-top, ja. Ik kon even nou Remy, maar we staan al wel rug op. We hebben nog zelf krijgen omgegooid. Ja. Nou, we staan in ieder geval weer op een genomen wel, no? We zijn weer om. Even naar de dame hier, hoe is het bij jou? Best. Ja? Ja. Nou, wat een huwelijksreis. Ja. Hoe vond je het? Inderdaad. Leuk. Ja. Ja. Nou, de kijk, zo is een beetje bibberig nog, hè? Ja, in het begin wel. Ja, woe. Ja, goed. Ik ga nog even naar een horenpassagier daar. Ik een van de prijswinners. Nou, hoe is het bij jou, jongen? Ja, goed. Kom er even bij, Saag. Even in beeld. Nou, hoe voelt het er mee? Ja, super. Ja, Mooie tocht, de hè? landing was wel hard. Door de bomen. Maar ja, super. Ja. Super. Het wordt wel mooie prijs dus. Ja, zeker. Zeker. Oh. Mag wel vaker. Dankjewel, jongen. Leuk met een graas mee omhoog. Hey, joh. Dirk, we mogen niet in één keer. 1, 2, hoor. Je hebt nog beeld, jong. Echt weer. En ho, die gaat er weer gelijk houden. Nou, dan neem ik het mooi. Hey, gefeliciteerd. Dank u Je wel. bent baronwest van jou dat dat associeel. Top. Nou, nou zien we deze meneer dus. Dan hebben we een bosk hier natuurlijk te fikken. Je mij wel even op knibbels. Ik ben wel even op knibbels. Was er dit even filmen van mij? Natuurlijk. Ja, mooi. Nou, daar gaan we. Ja. Willem, daar komt hij, jong. Zo, normaal pakken we een plukje hier jongens en dat stekken we aan. Ja, nou, dat zit hier, hè? Ja, nou dan even chillen. Oh, nou die is een beetje kwaad. Ja. Hey. En dan dopen we die even. Dan kan die hele fles wel af. Hey, gefeliciteerd. Dankjewel. Baronwest van jou dat associeel.